We hobbelen lekker door. Nieuwe single uitgebracht pas geleden. Superdag. Wordt goed ontvangen. Maar overal lekker in de playlist en zo. Dus goed te horen op de radio. Ja, heel tevreden. Want hoeveelste single is Superdag? In zijn totaliteit vanaf dat ik begonnen ben, ik denk mijn 10e single of zo. Ik heb zeg maar de helft ongeveer zelf geschreven, de helft voor me laten schrijven. Dus ik probeer daar wel steeds een klein beetje qua genre een klein beetje te wisselen. Waardoor het misschien voor de mensen wel leuk en uitdagend blijft. En voor die mensen die Superdag nog niet kennen, wat voor een soort genre is dat? Ja, dat is uptempo. Gewoon lekker swingend. Veel blaaswerk erin en gitaarwerk. Dus een beetje poppy wel qua sfeer. Eigenlijk het leuke is, die komt van mijn vorige album nog af. En die heb ik opgenomen bij Manfred Jongenelis in Etteleur. Maar het is wel al een beetje in de richting van Hoevelaak inderdaad. Ik heb eigenlijk mijn planning al wel redelijk klaar tot volgend jaar mei. Dus ik hou ervan om in het voren te plannen. En ik heb liedjes genoeg liggen die ik opgenomen heb en die ik ook graag aan de mensen wil laten horen. Dus ja, ik kijk zeker verder. Ik heb een echte ouderwetse swing heb ik klaar liggen. En die is ook echt op de oude manier een beetje big band-achtig gearrangeerd door Edwin. Met heel veel blaaswerk en mooi drumwerk erin en dat soort dingen. Dus ja, gewoon best wel een hele spectaculaire single. Die heet Voor haar heet die. Gaan we die wellicht dit jaar nog zien of wordt het volgend jaar? Nee, die gaan jullie dit jaar nog zien.